Op de Waardeilanden en langs de Waardkust waar ik het weer met mannen mocht werken om de stroom en de dieken schien te krijgen. Oeral leidt rommel en gwot, afkomstig van het grote containerskip MSC Zoe, dat daar een waardje rond 270 containers verleren op de Waardzee. Ook Defensie helpt mooi alles kind te maken. Van de morgen betiert ben zo'n 100 militairen oorzetten naar Schiermonnikoog. En op Skier is de hele dag ik al uw verslagjouwer Remco de Vries. Remco, krijgt dus ook nog bekend worden dat er een strafrechtelijk onderzoek ingesteld wordt naar de containerramp. Wat kiest u er zeggen? Dat onderzoek wordt uitgevoerd onder tafelzorg van het functioneel pakket. Twee binnen wij dwaande. En eens voor ze de inhoud van het onderzoek nog net het meeste kwijt, omdat het onderzoek eens nog rent. En hoe stiert het er eigenlijk op dit stuit voor op Skier met het oprommen? De opromactie zelf die is nou correct eens daar een eindkamer. We zeggen de militairen krijgt al met grote vrachtwagen weer naar een sammelpunt daar rijden. Het wordt juster, maar er is toch vrijwilligers en toch de militairen is er een hele hoop oprommen, maar dat leidt ik nog een heel soort. Het is drok op het stroom van Skier. Ja, Simmense drokte en vooral die militairen, zo'n 100 militairen uit Havelt, die ben ik al de hele dag dwanden. Wat wie die rol van de militairen krijgt? Eens dezelfde rol als een heel soort vrijwilligers. Er zijn een heel soort mensen binnen het eiland daar om te bezieken de stroom weer een beetje leeg te krijgen. Dat is net makkelijk. We hadden hier over een stroom dat het breedste is van heel Europa en een hele lietse mierskip die dat zelf net opreedt. De militairen kennen dus mij een heel soort militaire precisie, zeg maar, en een soort inzet, een soort goed werk je verzetten. Van een moment betiert om Jelverzoon bij de meeste militairen hier on wal kwam op het eiland. Maar ik letter, doen wij met de boord oergong, kwamen we zit in en ik een heel soort orenmeesken op wij naar het eiland om mij te helpen. De omblik van Schiermonnikoog is jood verschrikkelijk. Oer honderden meters luidt rommel verspreid door het stroom. Op de boot naar het eiland is het drok. Een soort mensen willen helpen, maar het hemelje van de natuur. Nou, omdat het toch een verschrikkelijke natuurramp is. En alle kleine beetjes helpen, denk ik. Dus we gaan gewoon een dagje mee helpen. Kijk, nu is iedereen enthousiast. Nu zijn er heel veel mensen die komen helpen. Dat is geweldig. En ik ben wel benieuwd of we dit vast kunnen houden. Want die troep die zullen we waarschijnlijk de komende jaren nog wel zien. Dus je zult ook wel acties moeten blijven houden om te blijven schoonmaken. Blijft het enthousiasme zo? Ik denk dat we daar wel goed aan doen om daar goed over na te denken. Hoe je kan zorgen dat er iedere maand minstens een groep mensen door blijft gaan met opruimen. Ook op de platen, hè? Naast vrijwilligers worden ook zo'n 100 militairen naar het eiland gebracht. Ze komen op verzoek van de burgemeester naar het eiland daar. Ik heb inmiddels ook contact met ministeries gelegd. De Tweede Kamer zijn vragen gesteld. Dus u kunt er verzekerd van zijn dat als er hulp nodig is, dan ga ik het vragen. En tot nu toe krijgen we het ook. Dus dat is hartstikke mooi. Want u ziet het wel zelf. Het is heftig. Het is veel. Er zit ook allerlei plastic rotzooi. Zometeen komt de beach cleaner, heet dat, aan met de boot. Dus wij gaan er alles aan doen om dit weer schoon te krijgen. Maar we weten natuurlijk niet wat er nog aankomt. We kijken nu naar de mogelijkheden om de Defensie-inzet langer voor te zetten. Maar ik denk dat dat niet genoeg is. Er zullen ook andere diensten, overheidsdiensten hier aan het werk moeten. En er is met name behoefte aan zwaar materieel, groot materieel, waarmee grote stukken van het strand sneller kunnen worden schoongemaakt. Het is nu voornamelijk handwerk. Dat gaat heel lang duren. De vrijwilligers en de soldaten doen een manmachtig best, maar het oprommen verrent starig. Er is zo volle troep onspield dat er haast geen begin aan is. Maar we hebben in bijna 2 uur tijd hebben we ongeveer 4,500 meter of 450 meter strand hebben we kunnen schoonmaken. Dus het gaat gestaag, maar langzaam. Bij het hemelje worden de gevolgen voor de natuur pijnlijk duidelijk als er een zeester onspielt die het onder de plastic kerrel zit. Die zeesterren die liggen op dit moment massaal langs de vloedlijn. Dat hoort een beetje bij de tijd van het jaar. Alleen die zijn vol beplekt met kleine plastic stuk. En de meeuwen eten daarvan. En dat is heel schadelijk voor de vogels. De gevolgen van alle plastic in de natuur zullen nog lang te vernemen wezen. En dat stemt de boswachter net fleurig. Toen ik dat zag gisterochtend voor het eerst, had ik wel tranen in de oren. Ik vroeg me wel af, hoe gaan we dit
opruimen. Ik wil het strand weer zien zoals ik hem ken. Gewoon mooi schoon, witte stuivende zand. Ja, daar zijn er geen woorden voor. Ja, Remco, al die militairen uit Havelte die nou op het eiland binnen. Hoe lang blijven ze eigenlijk nog op skiën? Het plan is om morgen ver te schieten, ver op te rommen. En ja, dat zal grif gebeuren. De vraag is alleen nog wat ik langer blijven. De vrijwilligers is er wel, die proeven wel. De vraag is alleen natuurlijk wat het doel had. Zij zei ze dus ik van wat we jaren komen. Van ja, daar moet er eindelijk groter materiaal bij komen. Want alleen nog dat hoornwerk dat is zet net genoeg zoden aan de dik. Nee, het is zelfs nog Christvakantie, het weekendje, denk nog eens een keer verder door. Is het misschien de verwachting dat er nog een heel soort oren extra mensen helpen zullen, morgen en het snijnek met het skiermaatje van het eiland? Die verwachting is er wel. Een heel soort mensen zei ik dat dit weekend ik weer terug ziekje en terug opromje op het eiland. Maar ja, ik zou haast zeggen dat mensen dit jaar moeten net denken van de binder genoeg. Er kan nog volle meer bij, denk ik. En ja, de verwachting is dus wel dat er op korte termijn nog aardig wat mensen en vrijwilligers binnen die het mij helpen willen. Maar vooral op de lange termijn. Ja, de kans bestaat dat er nog heel tijd een goed aanspelen bloot. En dan is het onwis of er voldoende mensen binnen om dit eiland weer zo mooi te maken als het vest had. Deze parel in de Waardzee, dit Nationaal Park Schiermonnikoog. Dankjewel Remco, daar op skier. En minister Cora van Nieuwenhuizen van Verkeer, Infrastructuur en Wettersteert schreeuwt in een brief van de Tweede Kamer dat er mij man en macht werken wordt aan het skiermaatje van het wetter en de strand. Maar ze kan nog net krijgt Jan wat nou de gevolgen binnen en wat de exacte ski is. En de commissaris van de Koning van Friesland, Arno Brok, is in zijn hierspraak ingaan op de containerramp. Brok maakt het in botzwargen over de gevolgen van de natuur. En van de eiland naar de Waadzee zelfs. Daar speelt ook een heel soort gewot aan op de zonplaten. Likas op het Rif en de Engelsmansplaat. Er lezen 4 zeecontainers en tal van kwolkosten. Het hazardbedrijf BDS is vregen om de 2 zonplaten op te rommen. Maar grut materieel gaat ze van de die kant uit. Gisteren lagen er nog ongeveer een dikke 100 koelkasten hier. Ik zie dat er inmiddels al een paar zijn weggespoeld. En die worden nu opgeruimd door de hoofdaannemer BDS uit Harlingen. En wij hebben al wat voorwerk gedaan door te kijken waar ze liggen. En ze worden nu opgeruimd. Ja. En dit is nog maar het begin. Er lijkt nog de Vratung goed in zee. Nou, we zijn gisteren inderdaad een verkenningsronde gemaakt hier door de zeegaten. Hier het Blaadgat, Westgat, Strandgaatje. En vooral aan de noordzijde van Schiermonnikoog vaar je gewoon door een zee van plastic. Speelgoed, krukjes, stoelen, autobanden, complete autobanden, van alles. We zijn gisteren bij een container geweest bij Borkum om die te markeren. Die is vannacht ook geborgen door collega's van Terschelling, van Noordgat, rederij Noordgat. En het is gewoon één grote teringzooi op zee. Ja. Bos is kritisch op de handelswijze van de verskate instellingen bij de opromactie. Die hier volle jaar te beginnen kunnen als ze voor de opdracht hielden. Wij hadden als Bos Marine Service hadden wij wel wat sneller kunnen acteren. Maar het is zo, je bent afhankelijk van bepaalde factoren. We zijn nu met z'n allen druk bezig. BDS is druk aan de gang. Op de dijk zijn ze druk bezig, op zee zijn ze druk bezig. Dus ja, men doet wat men kan. Ook de visserij maakt het een botzwaar hoe de tas staan. Die wil beter tafelzug op het beladen van de skippen. De viskers komen van alles zien op zee. En andere compressoren heel veel. We hebben er 4 hier staan. Barkrukjes, schoenen, veel rechte schoenen. En heel veel verpakkingsplastic. Echt plastic in zee dus? Ja. Heel veel, enorme velden. Zover als het oog reikt, eigenlijk alleen maar wit plastic. En dat komt nu echt op de stranden aan. De afgelopen nacht is er denk ik misschien ben ik over heel veel aangekomen. Ja. Het visje wordt zo stadig gewoon gevaarlijker. Het wordt moeilijker, we vangen ook heel veel lakens en dekens. Dat komt allemaal in de netten. En we weten ook niet, de containers gaan stuk. We weten niet waar ze exact liggen. Er worden nu een paar geruimd, ook door een bedrijf op de Schelling is nu bezig. Maar ja, we hebben vannacht een net helemaal gemolesteerd eigenlijk. Die is helemaal kapot gegaan. We weten niet of het nu door een deur van een container komt of materiaal uit de container. Maar we hebben er nooit net een stuk en nu is het gebeurd.
Als er zo'n container raak is dat zeker gevaarlijk, ja. Maar wat kan er gebeuren? Dat is zo net die achter blijft hangen. Zo'n container, dit schip is 2 containers lang. Dus de kans is natuurlijk, als we echt goed vastkomen, dat we of alles kwijtraken of dat de schade groot is. Dat er met het schip zelf wat gebeurt, ja. Bij de Frieske rederijen Doeksen en Wagenborg kunnen mensen de komende dagen met kwatting naar de Waardeilanden ta. Dit om zo volle mogelijk mensen de Konstian te helpen met het hemeljen van de strand. De beelden van troep op de strand van de Waardeilanden wien voor een soort mensen aanleiding om van de morgen betiertal in Haas op een boot te stappen. Het leek me wel eens goed om wat voor het milieu te doen. En het griest me jongen hoe slim die eilanden erbij lezen. Ja, schrokken je van wat er daar aanspeelt? Ja, behoorlijk ja. En ik ben bang dat ik net helemaal voetje schuld. Bij de Waardvereniging is het hier gewies met alle vrijwilligers die het helpen willen bij het oprommen van de strand. Ja, super. Hoe voller meer, hoe meer hoe beter. Ja. Boten vol, want het is zo'n grote bende. Als je stilstrik bij Peersus, als je met een hele goede groepen bent, dan is het prachtig om te zien dat het weer skimmet. Ik hoop dat het net meer komt, maar dan kunnen we nog een weekend we zetten terug. En burgemeester Tineke Skokker roept op om morgen vooral net naar Vlieland te komen om op te rommen. En ik rederij Doeksen hoort op met de verkoop van goedkope bootkaartjes naar Vlieland. Help op de Oreneilanden, dat is nog wel nodig.